juli was het zover. Postcommandant Piet van den Brink van de brandweer Huissen nam na ruim 36 jaar officieel afscheid van de vrijwillige brandweer. Na wat klimwerk werden zij gezeten op het platte laadbak. Uiteindelijk ging de stoet met toeters en bellen door het centrum van Huissen. Onderweg werd uiteraard even gestopt om een drankje te doen, zoals dat hoort. Na een korte stop ging de rit verder en eindigde bij de Valom, waar de afscheidsreceptie werd gehouden. Zoals gebruikelijk voerden verschillende personen het woord, waarin nog eens werd benadrukt welke waardevolle rol Piet voor de gemeenschap van Lingewaard heeft vervuld. Hoogtepunt was de uitreiking van de koninklijke onderscheiding door burgemeester Marianne Schuurmans. Ja, daar sta je dan. Ja. Met een apart gevoel, met een dubbel gevoel, want vandaag neem je afscheid van een prachtige ploeg waar jij de afgelopen 9 jaar leiding aan hebt gegeven. Al op jonge leeftijd werd je in 81 lid van het brandweerkorps Gent. Je hebt alle noodzakelijke opleidingen doorlopen en allerlei cursussen gevolgd. En in die 36 jaar heb je de brandweer als organisatie zien veranderen. Piet, na 36 jaar heb jij besloten te stoppen met dit werk. En ik wil je dan ook bijzonder bedanken voor al die jaren trouwe inzet voor de gemeenschap van Lingewaard. Piet, je draagt de Huissense gemeenschap een warm hart toe. En daarbij heb je de veiligheid van de inwoner altijd hoog in de vaandel staan. 36 jaar heb jij je gegeven voor de Lingewaardse gemeenschap. En dat verdient een koninklijke waardering. Ik mag je dan ook zeggen dat het Zijne Majesteit koning Willem-Alexander heeft behaagd om jou voor al jouw verdiensten voor de Lingewaardse gemeenschap te benoemen tot lid in de orde van Oranje-Nassau. Van harte gefeliciteerd. Is dat nou niet klaar?